Welkom bij het voorprogramma, de talkshow van L1 en Pop in Limburg over de Limburgse muzieksector. Met daarin aandacht voor de kleinere muziek in de vorm van singer-songwriter Vincent van Rijn. Die hoor je straks. Eerst het grotere festivalgeweld met Team Pinkpop. Welkom. Dankjewel. Voor de eerste keer hier als team, dus ik moet jullie toch even voorstellen aan iedereen. Kunnen jullie misschien zelf even doen wie is en welke rol jullie hebben in het team ook? Ja, ik ben Sirik Jansen, verantwoordelijk voor de productie en veiligheid. En sinds 92 betrokken bij het festival, dus dat is nu al bijna 29 jaar. Ik ben Tirsa Kreuze. Ik ben ongeveer even oud als dat Sirik betrokken is bij Pinkpop. Ik ben sinds 2013 betrokken en ik ga met name over de backstage productie. Dus eigenlijk alles dat niet op de podia plaatsvindt. Ja, Nick Murray. Het zou mijn 18e Pinkpop worden, dus ook al wat jaartjes bij Pinkpop aan de slag. En voornamelijk verantwoordelijk voor marketing, communicatie, een stukje sponsoring, een stukje financiële dingen. En sinds Jan gestopt is ook woordvoering. Ja, want jullie werken natuurlijk al jaren samen. Hè? Dus het is misschien een beetje gek om jullie niet als nieuw naast elkaar weg te zetten. Maar voor ons is het inderdaad Mr. Pinkpop vertrekt en dan is er het team. En dan moeten we toch even weten hoe het werkt. Ja. Is er veel voor jullie veranderd sinds dat Jan is teruggetreden? In principe voor mij, qua productieveiligheid niet. Natuurlijk hebben we alle drie wel de intentie van we gaan het festival op een mooie manier voortzetten. Maar Jan vervangen, dat gaan we nooit kunnen, moeten we ook niet willen. Dat is maar één Mr. Pinkpop en dan blijft Jan. Ja, het grootste verschil is denk ik dat normaal gesproken, we kennen Jan natuurlijk allemaal. Als hij een mening had of een visie, dan was dat ook zo. En nu is het wel leuk dat als we nieuwe ideeën als we nieuwe ideeën opperen, dan kunnen we ze ook echt gaan uitvoeren. En voorheen was het zo dat als hij het er niet mee eens was, dan kon dat niet, zeg maar. Dus je kunt eigenlijk beter je eigen zin een beetje ja, misschien kun je het zo wel zeggen. Ja, eigenlijk wel. Ja, voor jou, Niek, is denk ik het grootste verschil dat je nu tegen iedereen moet zeggen, nee, ik ben niet de nieuwe Mr. Pinkpop. Ja. Nee, daar begint het vaak mee. Omdat ik natuurlijk een stukje woordvoering doe, ben ik vaak de eerste die naar voren geschoven wordt om iets te vertellen over het festival. Of als we nieuws hebben. En daarin is vaak ook van, oh, dan word ik gequote als Mr. Pinkpop. Maar dat is niet zo. Want er is, wat Sirik zei, er is één Mr. Pinkpop en dat is Jan Smeets. En die is ook onvervangbaar. Dus die zal voor altijd ook zo die titel blijven dragen. En daar zijn we heel happy mee dat dat ook blijft natuurlijk. Ja. Jullie kennen elkaar goed, jullie werken goed samen. Wij willen toch jullie een beetje leren kennen. Dus wie van jullie is het meest georganiseerd? Dat is Tirsa. Tirsa? Ja, ik denk ook dat ik het meest fel ben van ons, als we het daarover mogen zeggen. Ja, ik kan me nogal druk maken soms om dingen. En dan uit ik dat ook graag. Dus in die zin heb ik aan Jan een goed voorbeeld gehad, denk ik. Ja, absoluut. En wie is er te laat? Altijd? Ja, niemand eigenlijk. Nee, dat is wel... Nee. Dat hebben we wel van Jan geleerd om netjes op tijd te zijn, ja. En dan misschien toch ook wel een onvermijdelijke vraag. Niet rennen, smeren, drinken. Wie gaat wat zeggen? De volgende editie? Ja, dat is eigenlijk iets voor de woordvoerder. Ja? Alles in één keer? Nee, we hebben Jan een soort van vastgelegd dat hij dat soort dingen zeker moet blijven doen. Aan het begin zei hij, nou, ik weet niet of hij het wil, maar we kijken wel. Als we straks weer mogen, dan geven we hem die mogelijkheid zeker, hoor. Ja, tuurlijk. Ja. Te gek. We leren jullie een beetje kennen als team, maar misschien dat sommige mensen nog niet helemaal weten wat er backstage allemaal gebeurt. Waar zijn jullie voornamelijk mee bezig? Ik dan met productie algemeen, ook natuurlijk veiligheid. En dat is eigenlijk wel steeds belangrijker geworden na met name ons noodweer in 2014. Daar hadden we dingen heel goed geregeld, ook dingen die beter konden. En daar ben ik me nou meer en meer op het focussen. Dus voor mij is de nadruk op veiligheid wel elk jaar wel meer en meer. Ja. Ja. En ik zit met name op backstage productie, dus echt alles dat achter de schermen gebeurt, alles rondom crew. En daarnaast ben ik heel erg bezig met de ontwikkeling van het festival. We hebben nu natuurlijk 50 hele mooie jaren gehad. Maar wat ik vooral heel interessant vind is, we willen de komende 50 jaar ook nog steeds Champions League, zoals we dat zelf altijd noemen, blijven spelen. Ja. Dus ik ben met name bezig gewoon om het festival gewoon, naar de toekomst te brengen. Ja. Ja, en marketing en communicatie, dus contacten met L1, met 3FM, met de mediapartners. Anderzijds met de sponsoren om tafel. Hè. Wat zijn de wensen daar, wat zijn de wensen bij ons? Dus heel veel praten. En uiteindelijk leuke dingen bedenken die ik dan bij Sirik op zijn bord schuif van... regel het maar met de leveranciers. Ja, dat resulteert samen allemaal in Pinkpop. Laten we nog één keer kijken naar de aftermovie van 2019.
Now wrap it round your finger and stick it to the seat. All the boys are freaking on my cotton candy beat. Een impressie van Pinkpop zoals Pinkpop zou moeten zijn. Jongens, ik krijg er zelf al een dubbel gevoel van. Ik durf jullie eigenlijk bijna niet meer te vragen hoe het gaat. Ja, met weemoed kijk je naar de beelden. Dat is fantastisch. En na 2 edities niet Pinkpop te draaien, dat kan je niet uitleggen. Dat is heel zuur. Ja. Hoe is het voor jullie geweest de afgelopen maanden? Ja, ups en downs moet ik heel eerlijk zeggen. Kijk, we zijn allemaal heel positief ingesteld en Pinkpop komt terug. En we komen terug wat mij betreft met de beste editie ooit, om het zo te zeggen. Dus ik kijk vooral graag vooruit en liever niet te veel achteruit. Heel goed antwoord. Hè? De woordvoerder is akkoord. Ja. Nee, ja, wat Dirk zegt, de ups en downs. De dagen erbij dat je denkt van waar zijn we mee bezig. Dat het echt met cijfers steeds slechter wordt qua opnames in het ziekenhuis en infecties en noem maar op. En dagen dat je denkt, nou nu gaat het zeker weer gebeuren. En zeker de periode waar we nu aanbeland zijn, dan zien we toch wel dat er echt licht is aan het eind van de tunnel. Dus wat Dirk zei, daar sluit ik me bij aan. We gaan er alles aan doen om Pinkpop 2022 knalhard terug te komen. Ja. Ik kan me voorstellen dat dat nog een verschil maakt met toen jullie misschien nog dachten we gaan dit jaar nog iets doen. Of het dan het weekend in juni zou zijn of het weekend in augustus. Ja. En met dat je nu al focust op volgend jaar en dat dit jaar hier gestolen kan worden is te grof gezegd. Maar dat je denkt we focussen ons daarop. Ja. Hoe is die omslag voor jullie geweest om die keuze te maken van we doen het dit jaar gewoon niet? Ja, in het begin heel onwerkelijk. Ik weet nog goed, vorig jaar maart, we waren met Jan en wij met z'n drieën in Londen bij het ILMC. Begin van de corona, 3 weken later was de complete lockdown. Ze stonden in het vooravond daarvan en we kregen daar al te horen dat een aantal evenementen niet door zouden gaan. Dus dan denk je op dat moment nog van 3 maanden, 4 maanden voor Pinkpop, dat loopt zo'n vaart niet. Maar we weten nou natuurlijk niet is minder waar. Dus je zit dan inderdaad anders in de wedstrijd dan nu. En nu inderdaad door weer een editie over te slaan. Wel met z'n drieën echt gewoon goed kijken van hoe gaan we Pinkpop nou inderdaad terug laten komen en toekomstbestendig maken. Ja, dus want wat gaat er komen? Hebben jullie echt wel concrete veranderingen die jullie willen doorvoeren? En kijk, mag ik ze allemaal horen? Ik kijk even naar de woordvoerder. Ja, nee, inderdaad. De tijd die nu vrijkomt, die gebruiken we inderdaad heel nuttig om te kijken naar processen die we doen. Aankledingen van het terrein, insteek van de programmering. Ja. En weet je wat, Pinkpop, hoe het gaat, staat gewoon als een huis. Anders had het ook geen 50 jaar natuurlijk volgehouden. En de dingetjes die we willen aanpakken, daar zijn we nu aan het onderzoeken van hoe gaan we dat doen, hoe willen we dat doen. Maar dat blijft nog eventjes top secret, zegt Jan. Top secret. Ja. Is er één ding dat onder die top secret laag vandaan komt waarvan je zegt, oh, daar ben ik nu wel al trots op dat we dat kunnen gaan doen voor volgend jaar? Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben op alles gewoon super trots. Het is het hele proces en het is ook we zijn dadelijk 1,5 jaar hebben we natuurlijk niet kunnen laten zien wat we doen, wie we zijn. Met het hele team, niet alleen ons 3, maar er zit natuurlijk nog een gigantisch apparaat achter aan goede mensen die met evenveel enthousiasme dat festival willen neerzetten. En ik heb er echt zin in. Op naar 2022, ja. Ja, absoluut. En met de mensen die jullie bijna altijd bij jullie hebben gehad. Ja, zeker. En ook met Jan. Jan zal er sowieso bij zijn. Dat 100%. We kijken met z'n allen uit naar het moment dat het weer kan. Ik ga toch nog eens een keer proberen of ik ergens een ingang kan vinden. En iets van een sluier, een paar namen hebben we al. Tipje van de sluier te lichten. Als jullie in 1 woord, Pinkpop 2022. We komen terug, harder dan ever. Ja, het zijn meer woorden, maar ik sluit me erbij aan. Ja. Historisch. Historisch.
Ja, goed woord. Dank je. Bij deze vastgelegd. Dus dat gaat dan ook gebeuren. De komende weken is het natuurlijk, denk ik, voor jullie toch nog anders. Zijn er nog andere projecten waar jullie op dit moment mee bezig zijn? Ja, we doen ook Bluesrock Festival. Dat staat in de stijgers. Ja, een hele hoop dingetjes waar we mee spelen. Niet alleen Pinkpop. Maar het ziet er wel weer goed uit richting toekomst. Ja. En persoonlijk zijn Niek en ik nu ook aan het helpen bij Lowlands, het festival. En Down the Rabbit Hole moet ik zeggen. Bij de festivals zijn we nu momenteel mee bezig. En ja, ik moet zeggen, persoonlijk gezien is het echt ontzettend fijn dat we naar iets toe aan het werken zijn. Iets praktisch, iets met een deadline. Weer een beetje die stressadrenaline. Dus ja, ik ben weer helemaal vrolijk, zeg maar. In je element. In mijn element, ja. Ja. Nee, wat Teer zegt. En ook de tijd, wat ik zei, die tijd die we nu vrij hebben, die besteden we nuttig richting 2022. Ik denk ook, je gaf aan augustus, we hebben natuurlijk gehad om te kijken van gaan we het Vele Festival verplaatsen naar augustus dit jaar. Nou, we hebben uiteindelijk toch voor gekozen om dat niet te doen, omdat de beschikbare headliners die toen eventueel zouden kunnen, toch niet zouden komen. Dus hebben we gezegd van nee, we gaan toch helemaal door naar volgend jaar. En je ziet gelukkig onze bezoekers, die pakken dat allemaal heel goed op. Hè. We krijgen heel veel positieve reacties. Mensen die zeggen van nee, we hebben er echt vertrouwen in. We houden het ticket en we hebben er gewoon zoveel zin in om volgend jaar weer met z'n allen op het veld te staan. Dus ik denk dat dat gewoon goede keuze is geweest. Dus jullie gaan inspiratie opdoen, energie tanken en dan wordt Pinkpop 2022 historisch. Historisch, ja, absoluut. En te gek, dank jullie wel voor jullie komst en jullie toelichting. Sierk Jansen, Terza Kreuze en Niek Murray, dank jullie wel. Dankjewel. Dankjewel. If only I knew what I always had thought, that the things that I do would leave scars in your heart. I'm a winner, but I'm losing this game for two. I'm a seeker, but I am hiding from the truth. I am hiding from the truth. Hovering so great, so high, bombing them on my side. We run and make no mistake, alright. We out to get what's ours in due time. Hovering so great, so high, bombing them on my side. We run and make no mistake, alright. We out to get what's ours in due time. I know this. I try to let go, but you ruin the show. Try to control, you're not in control. Please let me know, please let me know when you let go. You ruined the show. Allemaal clips van Limburgse bodem. Als je meer Limburgse popmuziek wil ontdekken, dan kan dat via l1.nl/podcast, want daar vind je de Poppodium Limburg podcast terug. We hadden het net over dat grote festivalgeweld en we gaan naar een iets kleiner geluid. Zeg ik niet oneerbiedig, want dat kan het mooiste zijn van alles. Vincent van Rijn, singer-songwriter. Kun je niet oneerbiedig zeggen. Nee, toch? Dat gaat niet. Nee. Mag ik denk ik wel zo noemen. Ja. Laat ik je allereerst even vragen hoe jouw jaar is geweest. Want we hebben er natuurlijk allemaal een paar gekke maanden op zitten. Ja, ook voor mij. Heel apart eigenlijk. Heel veel moet provisorisch opgelost worden. Maar het Ik heeft geef ook... je even deze microfoon, ben je iets beter te verstaan. Oh, als die. Hier praten? Ja. Oké. Ja, het zorgt dat je heel veel dingen provisorisch moet oplossen. Maar het heeft ook heel veel kansen geboden. Want omdat niks doorgaat, omdat niks kon, omdat je niet bezig kon zijn met je dagelijkse drukte en het voorbereiden van een show en het voorbereiden van een repetitie of wat dan ook, dat was allemaal niet relevant. Dus had je heel veel tijd om, of in ieder geval ik, om dingen te doen die je al lang weg aan het duwen was. Bijvoorbeeld het schrijven van nieuwe nummers. En dat is nou het afgelopen jaar ook heel veel gebeurd. Dat klinkt alsof je meteen die switch kon maken. Is dat achteraf een romantisch beeld? Of is het bij jou ook echt zo dat je dacht, oh, bij alles wat wegvalt, vind ik eigenlijk wel een soort rust, waardoor ik andere dingen kan doen? Ja, nee, vrijwel direct eigenlijk. Ja, het was gewoon heel veel. Er kwam heel veel tijd vrij. En in mijn geval hield dat in. Ik hou heel erg veel van wandelen. Dus ik ging heel veel de bossen in. En ik had ineens daar heel veel tijd voor. Dat was een van de weinige dingen die je nog kon doen natuurlijk in coronatijd. Want je doet het alleen. En ik kon heel veel tijd besteden in de bossen. En dus daar gaan vissen naar muziek. Als het ware. Ja. En op zoek gaan naar ideetjes. Ja. En dat gebeurde daar heel veel. En er is heel veel muziek uit voortgekomen. En daar ben ik eigenlijk heel erg blij mee. Dus het heeft heel veel mogelijkheden geopend voor mij. Op dat wandelen wil ik zo meteen even terugkomen. Mensen hebben jou op dit moment nog niet gehoord. We gaan een klein fragment laten horen. Maar misschien kun je het van tevoren al een beetje omschrijven.
Wat is jouw muziek? Wat is jouw geluid? Mijn geluid? Akoestisch, klein, earthy, gericht op het detail. Vincent van Reen met Give Me Time. Klein stukje. Oh, believe me when I say I trust you, but must you put so much faith in me? When I might not be the one you think I am, a different man from what I know you'd like to see. Give me time, or I'll crush what we've got. I just need to clear up my mind. And one day I'll come home, but I first got to know if I am worth loving. If I am worth loving, or wasting your time. Een fragment van Give Me Time en ook een prachtige setting. Waar is dit eigenlijk? Ja, dit is heel mooi inderdaad. Het is in Studio Paulus in Grubbevorst is dit geweest. Het heet de Cellar Sessions. Dat waren vroeger champignonkelders en vandaag omgebouwd tot een hele mooie studio. En je kunt er nu gewoon ademhalen en muziek maken. Ja, heel toch goed. ook wel belangrijk. Ja. En je bent al heel jong begonnen met muziek maken. Hè? Volgens mij heb jij op je 6e of zo gitaar leren spelen. Ja. Kom je ook echt uit een muzikaal gezin? In zeg maar muziek maken helemaal niet. Nee, wel heel veel muziekliefhebbers zeg maar in de familie, maar eigenlijk heel weinig mensen die muziek maken. Hoe is het bij jou gegroeid dan? Dat je dacht, oh ja, dit is echt wat ik wil doen. Nou, in beginsel ben ik gewoon ooit een keertje ik wou drummen, maar dat mocht niet. Dat was te veel herrie. En toen Want ben de buren en ja. de buren en zo. Ik weet niet waarom ik dat ook alweer een keertje vroeg. Het was het zo van, maar wat dacht je van gitaar? Dat was dan, dus ik ben een beetje de gitaar ingesneakt. En ik ben achteraf heel blij dat dat de keuze is. Dat het is geworden, want ik was meteen verkocht. En het is gewoon door de jaren heen. Het was altijd mijn favoriete tijdsbesteding. En dan wordt het al gauw logisch dat je zegt, nou dan wil ik daar meer en meer en meer van doen. Ja. En dan vind je allerlei verschillende genres en allerlei verschillende vormen die je uiteindelijk ook hebt gegoten in een nieuw project. Dus laat ik die een klein beetje inleiden door jou te vragen, is er echt goede wandelmuziek? Nee, ja. Die is moeilijk, want ik ken heel veel mensen die dus wandelen met muziek op. Maar die hebben dan bijvoorbeeld wel eens gewoon hele zware metal op staan. Terwijl het hangt van de persoon af. Ja. Maar het idee dat je als het ware een soundtrack zou hebben voor je wandeling is... ik denk dat veel mensen dat wel doen. Dus ja, er is veel wandelmuziek, maar het hangt er vanaf wat jij graag wil horen. Ja, het sluit wel aan bij jouw project. Want daar heb je natuurlijk wel over nagedacht. Wat zouden mensen willen horen in een wandeling? Want wat ga je precies organiseren? Wat ik ga organiseren is... ik heb dus het afgelopen jaar heel veel muziek geschreven in het landschap rondom Noord-Limburg. En ik dacht dat het heel cool zou zijn om de mensen die in datzelfde landschap wonen waar ik zo graag kom, te laten zien welke muziek dat landschap zelf heeft geïnspireerd. Als het ware wat letterlijk uit die grond gegroeid is. Zodat ze ook eens kunnen zien van, oh, deze plek, gewoon bij mij om de hoek, die heeft iemand zoveel geïnspireerd dat hij daar muziek uit gemaakt heeft. En ik hoop daarmee mensen een beetje een soort nieuwe kijk op hun eigen kleine stekkie op de wereld te geven. Ja. Zeg maar. Maar bedoel je het dan echt in de letterlijke zin van hier heeft of hier komt bijvoorbeeld een muzikant vandaan, dus die komt letterlijk van deze grond, of juist hier is een artiest ooit op vakantie geweest en je hoort in dit nummer dat hij hierover schrijft, of hoe letterlijk moet ik dat nemen? Letterlijk, heel letterlijk in de zin dat het idee is, er is een muziekroute, die is al uitgestippeld zeg maar. En die leidt je eigenlijk langs alle verschillende locaties waar ik de liedjes geschreven heb. Dus het is heel letterlijk, het is letterlijk deze vierkante meters, daar komt dit liedje vandaan. En nou ja, dat is natuurlijk het gevolg van veel meer dan alleen maar die plek. Dus daar zit natuurlijk ook het feit dat ik daar opgegroeid ben en dat ik heel veel herinneringen heb aan die plek. En dat komt ook allemaal terug in de muziek.
Maar het is dus heel letterlijk, deze vierkante meters, daar is muziek uitgegroeid. Dat is het idee. En ben je dan ook zo iemand die tijdens het wandelen dan even een notitie maakt op de telefoon van, ik heb nu een idee en ik ben op die plek? Ja, altijd opnemen, dat wel. Opnemen? Ik schrijf het zelden uit. Het is altijd opnemen. Maar ik moet altijd de telefoon bij de hand hebben natuurlijk. En dan gewoon rondwandelen met de gitaar om je nek. En gewoon, echt? als Je bent tijdens je wandelingen ook gewoon met gitaar op pad gegaan? Ja, dat is heel ontspannend. Ik kan het iedereen aanraden. Gitaar, doe dat. Het is leuk. En als je gaat wandelen, merk je dan ook meteen dat je bijvoorbeeld, dat het misschien wel wisselt zelfs of je een zware dag hebt gehad en dan ga je een stuk wandelen met gitaar. Of je begint 's ochtends je dag wandelen met de gitaar. Dat je daar gewoon hele andere stemmingen misschien van in krijgt in de muziek? Je krijgt altijd een ander idee, maar het is niet voorspelbaar. Het is niet zo dat ik ergens loop en dat ik, weet je wel, die dag een beetje, weet ik veel, een beetje depri voel of zo. En dan komt er gegarandeerd ook iets depris uit of zo. Dat is helemaal niet, het is heel willekeurig eigenlijk. Maar het is wel iedere dag anders. Iedere dag staat de zon toch anders op zo'n plek. En iedere dag. Is er één nummer of één moment dat voor jou echt die hele reis eigenlijk typeert? Die tijd en die wandeling. Dat je denkt, dat was echt een moment, toen klopte het. Ja, dat was, er gaat één nummer tussen zitten in de serie die nu uit gaat komen. Die heet Children on the Street. En dat is eigenlijk het verzamelnummer van het hele project, als het ware. En dat vertelt het verhaal van een kind die opgroeit als spelende in die bossen. En hoe belangrijk die periode eigenlijk wel niet geweest is. En hoe graag ik die eigenlijk wel niet meegemaakt heb. En die vat heel erg de kern van dit geheel, zeg maar. Het is gewoon, ik hou heel veel van die plekken. En ik wil die op de een of andere manier samenbrengen met het andere ding waar ik heel veel van hou. En dat is muziek. En vanaf wanneer kunnen mensen dit komen doen? We gaan letterlijk volgende week beginnen met de opnamesessies. Dus zo snel mogelijk daarna. Maar we richten op om deze zomer nog de route uitgestippeld. De route is er al, maar om deze zomer de route nog beschikbaar te maken. We kijken ernaar uit. Vincent van Rijn, dankjewel voor je komst. Dit was het voorprogramma met als muzikale afsluiter dan toch nog een voorproefje op die wandeling. Het hele lied van Vincent van Rijn. Dit is On My Way. Dankjewel voor het kijken. Heart is beating like it never did before. My legs are shaking and I'm tired to the core. And still I keep on running. My shadow runs beside me in the heat. I can feel your eyes pressing down hard on my feet. And I've got to keep on running. There's too many miles and too little time. The body's given up and I'm running on strength of mind. All that I've ever said and done is now running through my head. You should know that I'm on my way to you. That I do not care what I've got to do just to be standing there by you. I want you happy, but that road don't seem to end. It's like a racetrack always ending up where it began. Right where your pretty lips keep telling me you don't believe I care. I won't make it, I won't do it anymore. I won't drag my unworthy devotion right back to your door. And I guess it's good to know sometimes it's not just me. And it only took me 7 years to see. You should know that I'm on my way to you. That I do not care what I've got to do
just to be standing there by you. You should know that I'm on my way to you, that I do not care what I've got to do, just to be standing there by you.